Waar wint deze jubileumeditie van de verkiezing Frieske onderneming van het jaar? Maar een goede traaikwartier krijg je het antwoord op deze vraag vanuit de Johannes Postkazerne in Havelte. Want grenzend verliezen, dat is het thema. Live is dit de finale van de verkiezing Frieske onderneming van het jaar. Ja, goeien alweer en welkom hier op het terrein. Dit is de CV-90, de panzerinfanterievoertuigen terug het Zandskeuren. Maar wat Jim terrein is, het terrein van de ondernemers. En daar ben ze blied mee. Generaal en brigadecommandant Martin Wijnen zal eens vertellen waarom hij blied is met hem komst. Want we verliezen de grenzen voor deze speciale jubileumeditie. En daarom zitten we hier op de Johannes Postkazerne in Havelte, Drenthe. Welkom speciaal voor de jury, want zonder jury geen uitslag. Maar laten we vooral beginnen bij het begin. En dat ben vanzelfs uw finalisten. Uw eerste finalist is DMT Environmental Technology van de Jouwer. DMT Environmental Technology van de Jouwer. Hier zitten de meesten op kantoor, maar om een beeld te krijgen van wat ze doen, moeten we naar Lelystad, naar het proefterrein van de Universiteit Wageningen. Heel simpel zijn, wat de koofret en waaruit schiet, komt in de biovergister. En dan komt DMT om een hoekje sjen. Zij filteren het biogas ont het skin is, tanken en rieden maar. DMT docht ik zaken met Wetsus, het Wettertechnologie Instituut in Ljouwert. Het bedrijf wil antwoord Jan op alle versmarging en de uitputting van de fossiele bronstoffen. We geloven dat we het kunnen doen met onze technologie. Wij denken dat technologie alle problemen van duurzaamheid kan oplossen. We geloven ook in een groene en welvarende toekomst. Ja, hoe welvarend gaat hij de finale in, of beter zijn, hoe welvarend komt hij er weer uit? Erwin Dirksen van DMT Environmental Technology van de Jouwer. Uw tweede finalist is fotocadeau.nl van Colm. Fotocadeau.nl. Nee, zei ze, op een vraag komt hem net uit de moelen. Begon in zijn liedse wenning in Amsterdam, maar doet het uit de honroen. Waarom voor u ze nooit? Ja, vanzelfs, Colm. Intussen uitgroeit hij een bedrijf met 74 man personeel. Werk is er net foto's op uitdrukken. Ja, ik de auto van oma is bestikkeren. Oma, koffie! Foto's op canvas is core business, maar de vraag naar foto's op hout groeit gigantisch. En dat doen ze dan hier in Dokkum bij Sign Projects. Grote bestellings brengen ze persoonlijk deel. En de grootste kreef van dit bedrijf is dat ze altijd boppen ontstaan in Google. Op internet concurreren we met de HEMA en Albelly. En ik weet zeker dat die ons als een pain in the ass zien. Ja, en is hij de pain in the ass voor de orenkandidaten? En had er oma zelfs het bestikkeren voor de finale? Halbe Boersma van fotocadeau.nl. Uw derde finalist is Ventura Systems van Bolsward. Ventura Systems zit in Bolzet, zo'n 2 hier, in dit gebouw dat eens haast alweer te liets wordt. Het bedrijf levert oer de hele vrood. 90 meesken maakt je hier 15.000 busdwarren die je oereltje in komen kennen. Europa, Azië, Noord-Amerika en in het Midden-Oosten. Vestigings in Hongkong, New York en Londen. De dwarren zijn van hege kwaliteit en moeten ons strenge veiligheidsbetingsten voldaan. Ze worden goed test. Want onder alle omstandigheden moeten ze dwan. Ik bij mijn 30 door het warm het nog wel. Busdwarren maatje, je moet er maar opkomen. Hoe kom je er eens op? Toen ik jong was, heb ik wat gejoyride in bussen. Uiteindelijk kom je binnen via een deur. En toen dacht je, daar moet ik iets mee. Ik dacht, dat wordt mijn nieuwe product. Werd joyriden wel net talierde kin. Al het waren ging voor hem altijd eten, maar hield dat je jong in de finale.
Jeroen de Nooijer van Ventura Systems uit Bolsward. En de live muziek is van de Billboard Band. Applaus. Tierentank, Wejerre en sjurren ze aanst nog volle vaker in dit programma. Ja, heren, welkom om tafel. Daar zitten we dan. Jeroen, joyriden in bussen, maar kun je thuis beter net proberen, jawel, want hoe doen het al? Kan je het nog een keer herhalen? Dat gaat wel heel erg snel. Ik ga heel erg snel. Ik zei joyriden in bussen. Dat moeten de mensen thuis niet na gaan doen. Want hoe liep dat ook alweer af? Ja, dat is een heel lang verhaal. Uiteindelijk ben ik in de cel beland. Maar het heeft heel veel geleerd. En, kijk, Ventura, dat is natuurlijk ook een avontuur geweest. En ik denk, in mijn jonge jaren heb ik zoveel avonturen meegemaakt. En dat heeft me toch wel heel veel bijgebracht. Maar je hebt een strafblad nu of valt dat mee? Nee, ik was minderjarig, dus... Oké, ja. Anders kwam je hier ook niet binnen natuurlijk. Precies. Nee. Maar goed, dat bracht je wel op het idee om busdeuren te gaan maken. Ja. Bijzonder. Uiteindelijk wisten de deuren te ontgrendelen en zo is mijn liefde voor busdeuren ontstaan. Want je dacht, het is makkelijker als ze alvast open gaan. Ja. Ja. Maar heb je eerst ook nog bij een ander bedrijf gezeten? Of ben je meteen begonnen met busdeuren? Uiteindelijk heb ik het vak geleerd bij een treindeurenproducent. Alleen het bedrijf ging na een paar jaar wat minder. Ja. En toen heb ik besloten om er zelf te beginnen. En samen met de man van het eerste uur, Jan Lont, zijn we met een bureautje en een computer begonnen. Ja, en in 20 jaar hebben we een megabedrijf opgebouwd. Ja. Zit echt over de hele wereld, 4 vestigingen. Want Erwin, hoe is dat bij Jim begonnen? Thuis mooi huid in Jontjen zo'n 80? Nee, die 87 in de kelder. Ja. Maar hoe ging dat dan? Dat wie natuurlijk de tijd van dat je het hier over het milieu en hoe de problematiek om tafel te meesten bij u, wie dat bij Jim mixen? Ja, dat begon met afvalwater wat gezuiverd moest worden. Begon met bodemverontreiniging, geurbestrijding. Dus er was problematiek te over. Dus genoeg thema's om te bespreken, ja. En hoe is dat als liedje jonkje ik altijd al? Nee, toen was het nog niet zo actueel, nee. Nee. Dus later pas gekomen. En begon in de kelder, zoist? Ja. Hoe begin je in de kelder? Omdat het ineens een kelder is in Souterrain, mijn vader. En die begon het bedrijf, ja, dan zoek je een kantoorruimte. En die kantoorruimte was eerst een soort feesthok, waar ik wel toen ik jong was feesten gaf voor kennissen en vrienden. En dan moest toen de bar eruit gesloten worden. En ja, we zochten kantoorruimte, dus dat hebben we daar gedaan. Ja. En we konden tot later konden we een blacklight hing er nog, dus we konden ook nog een blacklight aandoen in het kantoor. Dat was wel apart. We hebben een paar jaar gezeten, maar ja, goed, dat is zo begin je. De ene begint op een zolder en de andere begint in de kelder. Ja, want bij die begon het in Amsterdam, de Wennis toen. In die Uppie, wie is toen begon maar die foto's en toen kwam er echt een mega order voorbij. Van een bedrijf wat we nou even net naar beneden zullen, maar toen heeft die familie ik inskekelen, hè? Nou, het was niet zozeer een order. En ik wil het bedrijf wel even noemen, dat was Visa Creditcards. Bij deze, ik het net zijn. Wij kregen een actie in 1,7 miljoen flyers. En als je 1 canvasdoek kocht, kreeg je 15% korting. En als je 2 kocht, dan kreeg je 20% korting. En ik heb snel een tweede printer besteld en een aantal vrienden en mijn vader inhuurd. En zo hebben we alles op tijd klaar gekregen. Maar ik kon 3 weken lang de telefoon niet opnemen. Want naar hoeveel mensen ging die flyer? Naar 1,7 miljoen mensen ging die flyer. Ja. Zo. Dat was er nog wat. En het bestond uit 2 pagina's. Dus er stonden 2 aanbiedingen in. En die ene die ging over mij. Ja, dus die actie die scoorde ik eigenlijk al toen ik nog alleen was. Maar ik had een keer iemand gehoord die zei, jongen, nooit nee verkopen. Dus ik kreeg een mail van die dames van Visa. En er stond eigenlijk in van, we horen dat je alleen bent en dat je de vraag niet aan kan, hè, als wij die flyer naar 1,7 miljoen mensen sturen. Ja. En ik dacht, ja, je hebt groot gelijk. Maar Toch dwan. ik leegde mijn hele mailbox dan en dan bleef die ene mail staan, totdat ze belden. En toen zat ik nog in Amsterdam. En ze wilden langskomen. Ik zei, nou, dan moet je niet in Amsterdam komen. Ik dacht, geen schijn van kans. Geef je nog met 12 vestigingen in Kalm? Nee, die moest ik nog starten in Buren. Dus toen heb ik snel wat gehuurd in Buren, een klaslokaal. Ik heb een klaslokaal erbij gehuurd. Ik heb een beamer gehuurd en een laptop. Die had ik ook niet. Mooie gelikte presentatie gemaakt en de valkuilen zelf al blootlight. Plus de oplossing erbij. En toen die 2 dames hoorden, of die zeiden van, we willen zo naar Dokkum toe te lunchen. Ik zei, ik heb een perfecte lunch geregeld voor je.
Mijn schoonmoeder had... hoe doet dat dingen nog? Ja. Ja, dat gaat prima. Maar Mijn schoonmoeder had suikerbrood geregeld en toen zag ik al aan de gezichtjes, dit is rond. Ja. En zo begint dat dan. Ja. Is vertrouwen belangrijk? Want dan gaat het dus om vertrouwen kweken. Hoe is dat bij Jim? Want Jim hebben beide vrij concrete producten. Ik denk dat het bij Jim iets ingewikkelder lijkt, of net? Vertrouwen is erg belangrijk. Wij verkopen projecten die zo vanaf 1,5-2 miljoen kosten. En, Dat doen we als een foto. ja, dat denk ik wel. Ja, iets duurdere foto, ja. Nee, maar dat is, en het is in een niche-markt, hè, dus de technologie is ook niet echt bekend bij de klant. Die kopen het niet elke dag. Hè, dus dan is het erg moeilijk voor hen om over dingen te praten waar ze geen kennis van hebben. En dan moeten ze vertrouwen in ons hebben. Dus dan moet je de vertrouwen zien terug te geven. Ja. Dat klopt. Is dat het moment dat je nou zit aan je bedrijf, dat vertrouwen er is? Ja, dat denk ik wel. Omdat belangrijk is, wat we in het Nederlands woord installed base. Hè. Hoeveel referenties heb je? En nou, dat gaat hartstikke goed. En hoe meer referenties je hebt, en tevreden klanten, ambassadeurs. Hoe beter zoals dat vandaag is. ook liet zien, Prins Charles die dan zo'n installatie opent. En ja, goed, die doet het ook nog 2-3 jaar daarna. Hè. Dus Doe maar. dat is allemaal dat is goede reclame. Ja. Hoe doe Jim dat? Want Jim zit ook hoe de hele vraat. Kom je dan wel eens ergens op een plak waarvan je denkt, achterna hier er toch iets meer van witte matten, want toen ging het helemaal mis? Nee, in principe niet. Wij Ik het alleen maar goed natuurlijk, maar stel. vrij makkelijk erin. Uiteindelijk zijn we natuurlijk heel klein begonnen. En we opereren in een wereld met echt grote bedrijven. Echt, ik zal geen namen noemen, maar echt de automotivewereld. In het begin was je had het natuurlijk over vertrouwen. Dat vertrouwen was het natuurlijk totaal niet. Uiteindelijk moet je dat opbouwen en je moet een beetje bluffen. En elke regio waar we komen, zijn bijvoorbeeld heel sterk in Azië. Ja, je moet dat vertrouwen winnen. Maar wat ik veel belangrijker vind, is het vertrouwen in je eigen mensen. Uiteindelijk zijn de mensen die het verschil maken. Kijk, die klanten die zijn natuurlijk ook belangrijk. Dank u wel. Maar vertrouwen in je eigen mensen, dat levert veel meer op. Oké. Zullen we dadelijk zo verder praten? Want ik heb hier al een envelop, maar een uitslag. Dat is de eerste uitslag die het voor 20% mooi telt van de mensen die het via internet stemt. Fotocadeau.nl, gie om kop, om het verliezen wie kan zien. Daarna kon je net misschien hoe het gestemd was. Dus ik ben heel benieuwd of Jim die positie houden kennen. De envelop is dichtplakt. Dus de roffel mooi wel wat langer, hè? Het gebeurt je prima bij de feestje. Als ze door, dan doen ze het goed. Dan weet je zeker dat het goed is. De winnaar van de internetuitslag, goed voor 20%, is fotocadeau.nl. Ben ik heel benieuwd wat de jury aast zuid, want die heb ik bij hem alle treien west. Die hebben we dadelijks, maar eerst meer over de Johannes de Postkazerne hier in Havelte. Een bijzondere locatie voor deze bijzondere editie van de verkiezing. Maar ze binnen heel wies mooi uw komst. En generaal en brigadecommandant Martin Wijnen die vertelt wat nou de link is tussen de feestje en ondernemers in het noorden. De Johannes Postkazerne in Havelte is de grootste werkjouwer van het noorden, met 2500 werknemers. Waaronder een soort Friese verzels. We doeken even de skieten zien dat we het over de historische boon met Friesland. Het Johan Willem Frieso regiment is Friesk. Het 44e Panzerinfanteriebataljon tankt zijn namen onder de Frieske stadhouder Johan Willem Frieso. De Frieske oorlogsvrijwilligers die naar Nederlands-Indië gingen, waren de varinners van het Fries bataljon. En het is als traditie dat de regimentsdag in Ljouwert houden wordt. Net verneerd, want ze willen meer aansluiting op de maatschappij. Ze hebben contact met werkjouwersorganisatie VNO-NCW om militairen op een bepaald stuit weer aan een gewone baan te helpen. De mensen die bij ons werken, die weten dat ze of door kunnen gaan bij Defensie, of een goede baan kunnen krijgen bij een ondernemer in de regio, dus ook in Friesland. Militairen doggen zelfs niet het oors als grenzen verliezen. Als wij zeggen dat wij doorgaan waar anderen moeten stoppen, dat gebeurt niet als je dit pak aantrekt. Daar moet je echt voor trainen, daar moet je mensen voor vormen, daar moet je mensen hun grenzen leren verleggen. Nou, daar helpen ze mee. Maar de uitdaging leidt nou echt dichter bij huis. Als ze een uniform aan hebben, is er ineens een afstand. En waar wij proberen die afstand van ons uit naar de mensen toe te overbruggen. Bijvoorbeeld vorig jaar met een grote oefening in Friesland. Zou ik dat ook andersom wel eens graag zien. Als je dan mensen spreekt en zeggen, god, dat zijn eigenlijk allemaal prima lui. Dus dat is een grens die ik wel eens zou willen slechten. Wat mij betreft kan die grens niet klein genoeg zijn, die barrière niet laag genoeg zijn. Dus dat is mijn persoonlijke wens.
De persoonlijke wens van de generaal Wijnen, hij is intussen ik ongescoot. Nou, als je nou aan tracteren op een pilsje, dan wordt dat contact denk ik vanzelfs beter. Oh, praat, mooi. Dan hoop ik dat het ook geldt voor de jury, want zij zitten hier nou om tafel. Welkom. Maar we laten eerst even in een filmpje zien waar ze al hier binnen. We stellen on jou voor. Diana Monissen is nog on juni de bestuursvoorzitter van Zorgverzekeraar de Friesland en staat bekend als een vrouw mijn macht in de zorg. Hans Snijder is haatredacteur van de Ljouwerterkranten en had zijn invloed op de media. Kees Bijl is nij in de jury, oud-burgemeester van Ljouwerterdiel en ook burgemeester van Emmen. Hans Konst, de deputaire met economie in de portefeuille, hij is de voorzitter van deze jury. Applaus voor de jury, zoek ze even. Diana Monissen. Een skinnere wereld is beter voor de zoens, voor alle mensen. Dus dan scoort DMT al heeg bij jou. Ja, DMT scoort zeker heel hoog bij mij. Om te beginnen vond ik het geweldig leuk om daar ontvangen te worden. Want we werden ontvangen door mensen, jonge mensen. Ik zei jonge mensen, zei die. Ja, maar sommigen zijn al wel 40. Maar die heel veel kennis hadden, heel veel verstand van zaken. En ze zijn natuurlijk bezig met een geweldig eigentijdsproduct. En het is een eigentijdsproduct omdat we ons allemaal druk maken over waar het met de wereld naartoe gaat. Duurzaamheid enzovoorts. Maar het is ook eigentijds omdat dat in Friesland zeg maar, wordt gemaakt. En het zijn natuurlijk geweldige, indrukwekkende installaties die ze maken. Waar ik ook van onder de indruk was, het publiek heeft het ook kunnen zien, dat prins Charles eigenlijk een soort ambassadeur is geworden van dit bedrijf. En dat ze ook, wat ik geweldig vond, dat ze in no time ook die buitenlandse markt zijn gaan bedienen. En wat ik heel erg prettig vind, wat er gebeurt richting het personeel. Ik heb het gezien, die Big Five for Life, die tellen echt. En die jonge man die daar vertelde, die heeft echt de ruimte gekregen om naar andere landen te gaan kijken. Hij wilde natuurlijk in een tropisch land, maar ja, daar was geen markt. Maar hij heeft die markt in het buitenland gevonden en heeft die ruimte ook gehad. En ik denk dat dit bedrijf het heel goed doet, omdat ze vooruitkijken naar de toekomst. Ze hebben een goed strategisch plan gemaakt en ze gaan fantastische 4 soorten producten leveren naar de toekomst. Dus ik ben er fan van. Dat zijn mooie woorden. Dat wil natuurlijk nog helemaal niet zien hoe de uitslag, want wij vregen per jurylid om wat te zeggen over een bedrijf. Nij in de jury binnen jou, welkom Kees Bijl. Jim binnen ik bij Foto Cadeau West. Ik weet dat ze daar een spetterend programma van je hier en je mochten op de foto. Nou, toen ben je hem gelijk om, denk of net? Zeker, het was geweldig inspirerend dat bezoek. Alle 3 de bezoeken trouwens. Friesland kan trots zijn op dit soort bedrijven. En ja, foto. Nou, nee hoor. Oh. Als Noorden zijn we sterk. En vandaag zijn er 3 mooie Friese bedrijven. En dat gun ik graag in Friesland. Maar trouwens, als ze interesse hebben naar Emmen te komen, altijd goed. Maar laat ze mooi blijven waar ze zitten, in ieder geval als basis, want ze doen het goed. Fotocadeau. Ik denk als er jonge mensen zijn die ondernemer willen worden, als ze ergens inspiratie kunnen opdoen bij jonge ondernemers, dan is het daar. Het is een geweldige samenballing van talent, commercieel talent, technisch talent. Wat ze doen met de marketing, eigenlijk met bijna geen middelen, overal bovenaan staan in die Google zoekmachines. Dat is fantastisch. En ja, zo'n oud product als een foto, hoe ze dat weten te vermarkten en eigentijds weten aan de man te brengen. Ik vind het geweldig. En ja, het is een bedrijf waarvan je misschien denkt van ja, hoe lang zou het bestaan? Maar ze bestaan al 11 jaar. Ze groeien nog steeds. En met dit commerciële talent wat ze hebben, die ambitie en die ondernemingszin, hebben ze nog een hele mooie toekomst. Oké, mooie woorden ik. Hans Snijder, hij ze daar bij Ventura Systems ik in de Coolcell zet? Nee. Ja, ik moet eerlijk bekennen, de mindagen dat ik net aan busdeuren denk. Aan de andere kant toen we er wieren, wie het wel opvallend wat ze daar doen. En feitelijk valt het in 3 dingen. Ze binnen, het is hier al jaren aan de Waterwest, heel internationaal. Dat is wel heel opmerkelijk. Een tweede is dat ze innovatief binnen op hun terrein, zeer innovatief. En een derde, en dat is misschien wel het belangrijkste, zij binnen een prachtig voorbeeld van wat je neemt met co-creatie, dat je together met de klant doggen. Zij kroepen in de hoed van, om op die manier te zorgen dat 1 + 1 krekjes wat meer is dan 2. En dat maakt het een heel mooi bedrijf. Ja, de moeilijkste vraag denk ik voor de vastzitter. Ja. Want wat voel op bij alle treien, meneer Konst? Als de Hans het regelen over innovatie en net bang wij om grenzen door te keren.
Maar wat u geweldig opvallend is dat al die bedrijven denken vanuit de klant. Als dat nou een vervierder is in Hongkong, of iemand die in Oerterp een foto bestellen wil, zij verplaatsen zich in de hoed van degene die bij hun wat caping giet. En ze proberen van daaruit dat heel iets beter en makkelijker te maken. Nou is een bus door iets heel anders dan een foto en de installaties van DMT ben ik weer een hele hoop product. Drie hele verschillende bedrijven. Hele verschillende bedrijven, maar echt die klant centraal stellen. Dat is één ding wat heel opvallend is, waar ik rustig op ben en wat bij alle drie bedrijven en dat maakt het voor u als jury net makkelijker. Heel opvallend is dat medewerkers ongelooflijk enthousiast zijn. En dat de directeur, die correctie heeft, ik in houden en dragen zien dat het net zonder mensen kan. Als je human capital is wel eens een beetje een lege term, maar als je zien wel wat human capital voor een bedrijf betekent, dan moet je naar deze bedrijven gaan. Het was een feest om bij alle drie te zien. Nou, dat ben mooie slotwoorden. Het zou het nog niet over de uitslag. We komen wel dichter en dichter bij de uitslag. Ik wil je hem tegen dankzeggen van je bijdrage en van je jurering. Ik wil de finalisten nog wel een keer om tafel en misschien keer we dan nog even lekker wat muziek doen. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys said they want some gin and juice, but I really don't want a be buzzed like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know you're getting sweeter. So what I really do, I beg you to my lord. To me, flirting is just like a sport. And if Link flies home, good, let me dump it. So please send in that trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's what I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Muziek van de Billboard Band. Tegen dank voor je bijdrage. Ja, grenzen verliezen, dat is dus het thema van deze jubileumeditie. We wonen net alleen nog maar met de bazen zelfs praten, maar ik met de werknemers. Dus gaan we bij alle drie de bedrijven del om te vragen hoe was die grenzen verliezen. Wij starten straks waarschijnlijk een fabriek in Amerika en dat is heel fantastisch. En naar Amerika kennen dan, dat wil iedereen wel. Dat ik daar de logistiek op mag zetten, dat is u wel grensverleggend voor mij wezen. Leuke uitdaging ook. 80-90% van onze projecten is eigenlijk al in Boetenloon. Nou, dat is over de grens, dat zei het al. Ik heb een passie voor hinders en dat is een soort horsemanship. En een kerst aan een hindersje van hoe sto bist als persoonlijkheid. En dat wil ik nog wel een keertje doen. We kijken toch vaak naar de grenzen van techniek, wat technisch haalbaar is. We zijn eigenlijk op zoek naar nieuwe innovatieve technieken. Ik wil nog heel veel gaan reizen, dus ook inderdaad letterlijk grenzen verleggen. Dus ik heb al verschillende dingen in de wereld gezien, maar ik hou het gewoon lekker in Buren bij mijn stekkie. En de kinderen worden groter en daar verleg je je grenzen ook steeds mee. Ik was vrij stevig en ben ik gaan sporten. Ben ik 30 kilo afgevallen en flink gaan fitnessen. En in dat opzicht heb ik mijn grens ook verlegd. Ja, dat wie Matthijs en die werkt bij Jim. Ja. Hoe belangrijk is zo'n verhaal nou voor Jim als bedrijf? Dat hij dus lekker in zijn vel zit. Ja, heel belangrijk. Want hoe gezonder de mensen, hoe beter ze hun best doen, daar ben ik van overtuigd. En altijd al? Wie is er altijd van hoe het zuren? Of?
Nou, zie, vroeger vond ik de mensen minder belangrijk. Mag wel eerlijk weten. Ik vond personeel lastig. En daar ben ik in veranderd. Want? Omdat ik zie, als ik goede mensen heb, dat het bedrijf gewoon sneller de goede kant op gaat. Ja, en dat je het zelf ook makkelijker krijgt. Dat is ook belangrijk natuurlijk. Hè? Ja. Want Erwin Bedij, wie het graag horsemanship dwan. Dat je jezelf trainen kunnen met hinders. Waar krijg ik al even neem terug Diana Monissen van de jury, de Big Five. Heb je in het bedrijf. Dat houdt in dat de werknemers hun persoonlijke wensen realiseren kunnen. Ja. Waarom bieden die hem die mogelijkheid? Waarom? Nou goed, dat heb ik in mijn presentatie vandaag ook uitgelegd. Het is als je mensen in hun kracht zet, mensen hun doelstellingen, wat ze graag willen doen. En je maakt het mogelijk in een bedrijf. Ja, dan, goed, ik sluit me volledig aan bij de dan kan je enorm positieve energie naar voren. Dan kun je echt grenzen verleggen met z'n allen. Dus, en dat is een geweldig gevoel. Is er een voorbeeld van? Van een van de werknemers die het wat dienen heeft? Oh, talloze. We hebben iemand die gaat een vestiging opzetten in Amerika. We hebben mensen die 25 jaar bij het bedrijf zitten en die met een camper 6 weken lang naar Canada gaan. Wat wij mogelijk maken. Maar yield. Sorry? Maar yield. Nee, gewoon door dat te regelen. Ja, 6 weken maar ze dan gewoon zo voort. Ja. En hoe komt die werknemer dan waarom? Gewoon, volgens personeelsreglement kon ik wel gewoon bruto netto wat geld geven. Maar dat vond ik een beetje... Ik denk van ja, daar hebben we die Big Five voor. Wat wil je nou graag? Nou, dat stond al jaren op zijn lijstje. En ik kwam er niet van door allerlei redenen. Ik denk nou, dan ga ik dat gewoon dat setje even geven. Zo. En hoe komt hij dan waarom? Als werknemer? Nou, je hebt een van zijn... ik weet van zijn wensen vervuld natuurlijk. Ja, maar ik... Maar is hij dan gelukkiger? Is hij dan gelukkiger? Ik denk het wel. Ja, daar ben ik van overtuigd. Ja. Jeroen Bedij was naar Amerika vooral, naar hem op te zetten vestiging. Ja. Ja, dat is een hele happening. We hebben natuurlijk meerdere vestigingen geopend. Eerst in Londen, toen zijn we overgestapt naar Hongkong en nu zijn we in Amerika actief. En wat heel moeilijk soms is gewoon de juiste mensen te vinden. Dat is toch altijd een moeilijke weg. Maar aan de andere kant, we zijn ook gezegend met mensen die gewoon heel veel willen reizen. Dus wij doen ook heel veel uit Bolzwart. Als je soms ook ziet hoeveel we met mensen in de wereld rondreizen. We hebben wel eens een moment gehad dat we met z'n 6 op Schiphol waren en van elkaar niet wisten welke kant we op gingen. En uiteindelijk moet je lokaal wel iets beginnen, want die afstanden zijn zo ver. Ik zeg, we hebben een prachtig product. Het grote nadeel is dat we over de hele wereld zitten en dat we dus ook heel veel moeten reizen. Grote nadeel, zijn er? Ja. Is toch leuk reizen? Ja, maar als je heel veel moet reizen, dan wordt het wel heel erg veel en dan kan het echt een belasting worden. Waar word jij dan gelukkig van? Ja, van kitesurfen. Nou ja, dat had je vandaag ook wel willen doen. Nee, dat is natuurlijk, vandaag was ook mooi weer. Mijn dochter belde zelfs op, vlak voor de uitzending van papa, zullen we even naar het strand gaan? Die zei, ja, je gaat toch vanavond pas in de uitzending? Ik zei, nee, we zitten bijna er middenin. Het duurt de hele dag. En want hoe belangrijk is het geluk van de baas zelf? Ja, erg belangrijk. Je bent je bent de leider van de organisatie. Hè? Dus mensen kijken naar wat je doet en waar je voor staat. En ik denk als jij aangeeft waar je heen wil, mensen zich te herkennen en ze gaan mee op die reis, ja, dan is de kans groter dat je je doel bereikt en dat iedereen gelukkig is. Ja. Heb je een gelukkige man om tafel? Ik denk het wel. Ja. Of hing het dat nog even van de uitslag af? Nee, daarna. Het is wel spannend. Ook. Ja? Ja. Het hangt ook van de uitslag. Ik denk nog net wat gelukkiger als ik win. Ja, want wij wisten ook gelukkig van. Als ik win. Ja? Nou, dan moet de tweede envelop, of de tweede envelop mag ik zeggen wel komen. Dus ik zie hem wat geluk helpen kan. Tenminste, als er nog een envelop komt. Ja, maar de uitslag van de meesten hier uit het publiek. Dank u wel, telt mij voor 30%. Hij is net met dichtplak, dus dat scheelt mij. De tweede envelop goed voor 30% van de stemmen. De publiekstemmen van Hewitt Geernoy, Ventura Systems. Maar wordt Ventura Systems de Frieske onderneming van het hier? Nog een paar momenten en dan weten we dat. Muziek.
every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2 or 3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling in my pride is the one to blame. Yeah, cause I still don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you'll page me right now. Your kiss got me hoping you'll save me right now. Looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Wij verdienen deze prijs omdat we de beste deuren van de wereld maken met een heel mooi team vol met Friesen. En daarom zijn we de beste onderneming van Friesland. Ik vind dat DMT deze prijs voor de Friese verkiezing van ondernemer van het jaar moet winnen. Omdat wij in korte tijd zijn uitgegroeid tot een wereldspeler op het gebied van biogasopwaardering vanuit Friesland. Ik vind dat wij moeten winnen omdat wij hier al 10 jaar heel goed bezig zijn met het opstarten van websites. Dat wij laten zien dat dat gewoon kan vanuit Friesland. En omdat het tijd wordt dat na 24 traditionele winnaars een bedrijf uit een nieuwe economie gaat winnen. Ja, en dat is wat de deelnemers zelfs vertellen over waarom ze winnen matten. En wordt het dan DMT, wordt het dan Ventura of wordt het dan fotocadeau.nl? De spanning rint op onder leiding van notaris Breuker. Mag er even bij sissen. Bin de stemmen telt. En het laatste woord is om de commissaris van de koning, John Jortsma. Ik ben blij dat Jo er binnen. Jo krijgt de laatste envelop, mooi de uitslag. En dan weten we wat de winnaar wordt. Succes, heren. Nou, we zullen de spanning wat opvieren. Het is mijn grote eer. De winnaar van de verkiezing van de Friese onderneming van het jaar 2015. Gezamenlijk gekozen door het hier aanwezige publiek, bij de mensen thuis. En natuurlijk de zaakkundige jury. En dat alles onder het toezichthoudend oogje van notaris Breuker hebben goed gevonden en verstaan, zou de koning zeggen. Om tot winnaar van de verkiezing van de Friese ondernemer 2015 uit te roepen Ventura Sisters! Sunshine, she's in. Take a break. Hot air balloon that can go to space. Give me air, and I don't care by the way. Never mind if you feel like a fool without a fool. Never mind if you feel like Dit is een speciale jubileumeditie. En wat bitter het verschrikkelijk blieft mij lokbeenskik namens u. Het personeel wordt zo graag mooi van. En nou heeft we nog gewoon ik. En dus jullie dat ik Jeroen de Nooier helemaal uitzien daar dit. Omdat hij de winnaar is van deze speciale jubileumeditie. De verkiezing Friese onderneming van het jaar. Ventura Systems uit Bolsward.